Het is vandaag een bijzondere dag voor mij. Ik word er zelf al een beetje emotioneel van trouwens. Ik ga de voorzittershamer overdragen. Ja, persoonlijke motieven speelden niet eens zo'n hele grote rol. Het is meer dat ik het gevoel moest hebben dat de club goed achtergelaten kon worden. Dat je het overdraagt aan een nieuwe voorzitter die daar met veel verve mee verder gaat. Dat is heel belangrijk. En dan is het gevoel goed. Ik ben er trots op dat Henk in het begin van dit jaar eigenlijk een initiatorrol heeft opgepakt. Hij heeft ervoor gezorgd dat wij eigenlijk in een hele positieve spiraal naar voren gekomen zijn. Dus we komen beter bij de sponsoren, de organisatie gaat wijzigen. Iemand met een enorme staat van dienst en daar draag ik met een gerust hart de voorzittershamer aan over. Ik zie nog een soort mensen denken van, Henk Hoekstra komt toch uit de voetballerij, wat maar die bij ijshockey? Sport is sport en ijshockey is sport, voetbal is sport en ik ga een hele lange historie bij het voetbal inhouden en vooral organisatorisch. En Danny, de oud-voorzitter die had me gevraagd om eens een keer naar de organisatie van deze club te zien. Nou, we zijn daarmee begonnen in het Varje en op de Simmer hinnen. En nog had hij duidelijk aan jongens, hij doe maar ze daar naartoe nemen. Toen had ik nou een holzet door nadenken moeten. En ik denk, ik ben er nou elke dag over nadenken, maar de uitdaging om hier iets op te bouwen, en we hebben in inzichten zouden wij het bepraten, mijn team, maar al die mensen hier in die club liggen het mij hartstikke mooi. Henk loopt al een tijdje mee in de organisatie en heeft goed kunnen kijken van wat er aan de hand is en wat er moet gebeuren, hoeveel werk dat het allemaal is. Ja, en dan kunnen we verder met elkaar. Zie je in de toekomst nog een beroep doen op Danny Mikkola? Ja, ik broek hem absoluut, want ik weet wel een beetje van ijshockey. Want als jonkje zijn dan kwam ik het jubbeke, ik op Brommeke hier elke zaterdag aan naar Vensterflyer. Maar goed, de kennis die hij had ijshockey, had een bestuurlijke ervaring, ja dat heb ik net, dus daar ben ik eerlijk in. Ik bedoel, en hoe dat al je ruilt is zeilt. Maar ik ging er wel op mijn eigen manier mee om straks, dat is duidelijk. Maar hij zal, dat heb ik al praat, hij zal mij ondersteunen, in een aantal dingen, dat is duidelijk. Nou, dat heb ik uitgesproken. Ik bedoel zeker intermediair tussen de spelers en het bestuur. En misschien wel een adviserende rol. Maar dat zal de toekomst uitwijzen hoe dat verder moet. En er was ook nog ijshockey. Want voor het eeg van de oude en de nieuwe voorzitter speelden de Flyers thuis in Amsterdam. Na een stroeve start was het uiteindelijk woen met 5-2. En zo begint Henk Hoekstra dus als voorzitter met een overwinning.